Robert Dijkgraaf, wis- en natuurkunde. En u bent voorzitter van de Koninklijke Nederlandse Academie der Wetenschappen. Dus de aangewezen man om uit te leggen wat dat Higgs-deeltje is. Ja. Maar hij is naar iemand genoemd. Die is nu Pieter Higgs. Pieter Higgs, die is nu 82 jaar. We hebben hem op beeld. Laten we even naar hem kijken. Ja. This is the professor's paper from 1964. 4 decades later, his theory is almost universally accepted, but it's never been proved in practice. What's happening in Switzerland could do exactly that. What about the prospect of being proved right after 44 years? Oh, well, that's a very nice prospect, of course. Are you confident it's going to happen? Pretty confident. I mean, I'll be very surprised and disappointed if it turns out not to be so. It would mean that I really no longer understand things which I think I now understand well. Many scientists believe the £5 billion project at the European Centre for Nuclear Research will prove Professor Higgs's theory. And as for the claim that the experiments in Geneva could lead to the end of the world, I think it's a load of Laten we ervan uitgaan dat we allemaal begrijpen dat wij allemaal uit kleine deeltjes bestaan. Ja. Wat is er nu zo bijzonder aan dit kleine deeltje, dat er van een ontdekking sprake is waar de hele wereld vandaag van op zijn kop stond? Nou, nog niet echt helemaal ontdekt vandaag, maar hele goede hints. Maar het bijzondere is van, we hebben allemaal een eigenschap, we hebben een bepaald gewicht. En we hebben ook moeite om bij wijze van spreken in beweging te komen. Dus daarvoor je gaat fietsen, dan lijkt het bijna alsof er, voordat je eenmaal die vaart hebt, dat er iets terug zit te duwen. En Higgs had eigenlijk het idee van wat er terug zit te duwen. Hij had eigenlijk het idee van, ja, het is alsof je in een soort groot zwembad zit, waardoor je extra moeilijk gaat bewegen. Dat is een soort materie die om ons heen zit. Dat is het Higgsveld, dat heeft hij bedacht. En hoe zou je nou eigenlijk kunnen ontdekken dat je in een zwembad bent? Nou, je gooit bij wijze van spreken steen in, dan zie je rimpelingen op dat zwembad. En die rimpelingen, nou, daar hoorden we vandaag over dat ze misschien zijn ontdekt. Ja. Maar het verklaart dus eigenlijk waarom we massa hebben. En dat is een hele belangrijke eigenschap. Maar als die rimpelingen zijn ontdekt, is dan de steen... wat is dan de steen? De steen is in dit geval deeltjes die met een enorme snelheid worden rondgestuurd. Die grote versneller in Genève. En twee kanten op. En dan ergens zijn de kruisingen, daar gaan ze echt knalhard tegen elkaar aan. Ontstaat enorm veel energie op een heel klein plekje samengebald. En Einstein heeft eigenlijk gezegd met E is mc² dat je uit energie alles kan maken. Alles kan eigenlijk uit het niets ontstaan als je maar genoeg energie daar stopt. Dus ook een Higgsdeeltje. En maar nog even terug naar dat Higgsdeeltje. Stel dat het Higgsdeeltje er niet was, dan zouden we dus allemaal een beetje... Ja, dan zou je eigenlijk niets wegen en dan zou dat wat heel vreemd zou zijn. Ja. Maar dan vliegen we hier door de ruimte? Ja, precies. Dus we hebben allemaal massa, alles heeft gewicht. Dingen vallen naar beneden, maar waarom nou? Is het zoals in de ruimtevaart dat er een soort gewichteloosheid is? Is dat het dan, zonder een Higgsdeeltje? Zonder een Higgsdeeltje zou er zelfs niet eens... Want zelfs in de ruimte is het zo dat, ook al is er geen zwaartekracht... je moet nog steeds vaart zetten om in beweging te komen. Het is iets wat tegenwerkt. Ja, want de Higgsdeeltjes zijn in zo'n ruimtevaartmodule precies zo. Die zouden overal zijn. Dus eigenlijk zegt dat de lege ruimte niet leeg is... maar helemaal gevuld met een soort substantie die ons tegenhoudt. Ja. Is dat ook de reden waarom het Goddeeltje wordt genoemd? Behalve dat het een hele mooie PR-truc is. Hè? Ja. Want natuurlijk, als het Goddeeltje, dat wil iedereen begrijpen... is het wel een heel ander soort deeltje dan de gewone deeltjes. Want ja, dat is weer een stukje materie. Dit beïnvloedt alles en iedereen. Het verklaart de fundamentele eigenschappen van alle andere deeltjes. En het is ook heel eigen in zijn soort en dat het anders is dan alle anderen. Dus het is wel een soort sluitstuk in het totaal van dat prachtige model wat we hebben ontwikkeld van de kleine deeltjes waar allemaal uit bestaan. Hoe is dat nou gegaan? Heeft hij op zijn studeerkamer gezeten en gedacht, Eureka? Of was hij bezig al met onderzoek en is hij daarop gestoten? Het is een soort geïnspireerd door andere voorbeelden uit de natuur. En hij was trouwens niet de enige, maar een paar anderen die iets daarna maar ook soortgelijke ideeën hadden. Dus er is ook nog wel een soort strijd over van... ja, moeten die mensen allemaal evenveel eer krijgen? Maar het bijzondere is toch, ja, in dit documentaire was het 40 jaar... het is nu al 47 jaar geleden dat iemand zo'n idee heeft. En ja, hij is nu volgens mij 81, 82. Dus wel heel lang moet wachten. En vandaag natuurlijk ook zoiets had van, nou hoor ik het... En dan ook weer niet helemaal. Van nog een half jaar wachten, denk je, ja, dat is toch wel het feit dat wij massa hebben en dat alles massa heeft... is dat niet een bewijs dat dat deeltje moet bestaan? Nee, want de vraag is natuurlijk van hoe komt dat? En dit is een hele speciale theorie hoe dat zou moeten komen. Het heeft ook direct een voorspelling, namelijk dan moet je dat deeltje kunnen vinden.
En dat deeltje, dat zie je inderdaad in die botsingen, maar met een heel duidelijk signaal. Het vliegt alle kanten op, we zien het hier mooi geïllustreerd. Maar zo'n Higgs-deeltje, dat heeft een soort handtekening. Daarom schieten de deeltjes op een bepaalde manier uit elkaar. Dat je zegt van ja, dat is hem en geen ander. En wat wel vandaag is laten zien, dat er een paar van dat soort gebeurtenissen zijn waargenomen. Maar wat Dolf bedoelt te zeggen, neem ik aan, is het feit dat we vertraagd zijn. Ja, en dat betekent dus dat er zo'n deeltje moet zijn. Is dat dan... Nou, dat er iets moet zijn wat ons tegenhoudt. Zou ook iets anders kunnen zijn? Het zou iets anders kunnen zijn. En ja, natuurkunde is wel twee kanten. Geweldig als Higgs-deeltje uiteindelijk gevonden wordt en Higgs gelijk heeft. Maar stel je voor dat hij nou niet gelijk had. Ja, wat dan? Dat is natuurlijk eigenlijk ook erg spannend. Maar dat zou nog spannender zijn. Want eigenlijk wel. Ja. En wat de afgelopen half jaar is gebeurd, is dat men is eigenlijk overal gaan zoeken. Ja. En heeft geëlimineerd. Het zit niet hier, het zit niet daar. Het is alsof je door een huis loopt met een heleboel kamers. Op een gegeven moment alle kamers ziet van... en nou heb je nog 1 kamer. En nou, daar ging het vandaag over. En daar lijkt een hint te zijn. Het is nog niet echt gevonden, maar er zit eigenlijk zegt, iets onder het sprei. En, onder het sprei, je moet echt wel... Nou ja, het is echt letterlijk... Dus ja, ik zie Frans Bauer onder het sprei vandaan komen. Ja, kijk, fysici die tekenen die grafieken, die lopen zo heel strak. En nu zit er een soort klein bobbeltje op die grafiek. Ja, en als dat nou echt blijkt te bestaan, hè? Wat betekent dat dan? Wat kunnen we er dan mee? Komen er dan een enorme doorbraken? Kun je daar Rutte mee naar Brussel sturen? Ja, bijvoorbeeld. Nou, kijk, ten eerste, dan begrijp je waarom we in elkaar zitten zoals we in elkaar zitten. Dat is natuurlijk al gewoon fantastisch. Maar wat we natuurlijk wel steeds hebben gezien... van ja, als je begrijpt hoe de materie in elkaar zit... dan krijg je uiteindelijk ook controle over die materie. Denk van, ja, eerst wist een atoomkern... ja, nu hebben we kernenergie, et cetera. Dus vaak komt het ook met invloed, met controle... en uiteindelijk zullen we dan ook wel wat mee gaan doen. Ik moet ook benadrukken dat ja, dit experiment, wat natuurlijk gigantisch groot is... het is echt een wereldexperiment. En het is een van de dingen waar Europa, wat echt werkt in Europa... Hè? Dat is toch wel iets waar we trots op kunnen zijn. Wetenschappelijke samenwerking. Ja, want dit kan niet in Amerika, niet in Japan, maar in Europa wel... met al die landen en al die know-how bij elkaar. En de technologie die daarvoor nodig is... ja, die is natuurlijk geweldig. Eerst het World Wide Web is er vandaag gekomen. En de laatste tijd... Ja, er komen iets van 1 miljard botsingen per seconde. Al die gegevens moeten verwerkt worden. Dus dat is een soort computerinfrastructuur die echt... en dat zit in Zwitserland allemaal? Het zit niet alleen in Zwitserland, dat zit door heel Europa heen. Die data, als het ware, dat komt daar binnen met een gigantische hoeveelheid. Het wordt direct de wereld ingestuurd. En overal staan als het ware emmertjes klaar om al die data op te vangen, ook in Nederland. En dan wordt het allemaal geanalyseerd. En ze laten constant gewoon deeltjes. Dat is eigenlijk wat we doen. Dus zij constant deeltjes tegen elkaar aan. 1 miljard keer per seconde en dan gewoon een jaar lang. En dan, want dit soort verschijnselen, dat Higgsdeeltje, dat is heel zeldzaam. Dus de natuurkundige die is helaas die leeft in een wereld van toeval. Dus je gooit een dobbelsteen met een hele kleine kans. En je moet hem heel vaak gooien. Miljarden keren. Om er een paar te kunnen zien. Laten we even kijken naar een paar natuurkundigen die over dit Higgsdeeltje praten en daar praten over... Ja, het prikkelt in ieder geval ook hun fantasie. Altijd goed. Het Higgsdeeltje... Heavy and fat, because for particle physicists it has high mass compared to other particles that we have. For me, it's certainly male. I'm not sexist, but because of its importance, I think I have the praise for him. So it should be a male, yeah. No, it's also a woman world. The Higgs doesn't have a sex. Exciting, interesting, and happy. The Higgs particle is a difficult one. It's a matter of taste, maybe. It should be certainly very dark. Very happy to be discovered, I think. Nou, is het misschien dus zo het geval, niet nu, maar misschien over een half jaar of een jaar... dat dat Higgsdeeltje er echt is. Ja. Jolande vroeg het net al, verandert dat iets werkelijks? Niet echt, want het blijkt alleen dat de theorie dan ook blijkt te kloppen, toch? Ja en nee, want en dat is ook wel waarom het resultaat van vandaag belangrijk was. Niet alleen willen weten of het er is, maar waar we het kunnen vinden. En dat zit bij een energie waarvan we eigenlijk weten dat dit pas het begin van het verhaal is. Dat we zeggen dat Higgsdeeltje, dat als dat gevonden wordt, dan hebben we een stukje van de werkelijkheid. Maar we weten dat is een apparaat dat eigenlijk niet werkt. Dan ontbreken dan nog, dat weten we, andere onderdelen. Kijk, en daar gaat echt de fantasie lopen. Want wat zit daar dan achter? Wat is dat hele verhaal? En het mooie is, met dat geweldige apparaat wat we in Genève hebben... kunnen we dat de komende jaren, want hij draait nu een beetje maar op halve kracht. Hij wordt als het ware opgevoerd straks. En dan krijgen we vanaf 2014, denk ik, fantastische experimenten... die laten zien wat daar nou weer achter zit. En dat is natuurlijk de natuurkundige die kijkt naar
wat kan ik meten? Maar in gedachten is alweer 2, 3 stappen verder van het hele verhaal wat erachter zit. En dat kan nog heel veel verder doorlopen. Want we weten natuurlijk tegelijkertijd ook dat in het universum... wat we nu weten aan deeltjes, inclusief dat Higgs-deeltje... dat is ongeveer 4% van het heelal. Dus nog 96% wat we kunnen gaan ontdekken. Krijgt hij de Nobelprijs als het ontdekt wordt? Of zou hij die nu al kunnen krijgen? Nou, nee, hij kan hem alleen maar krijgen natuurlijk als ook daadwerkelijk dit verschijnsel is ontdekt. Ja. Ik denk dat het een hele goede kandidaat is. Het is wel een beetje moeilijk wie dat nog meer moeten krijgen. Want de mensen die dit experiment hebben uitgevoerd bijvoorbeeld? Dat zou ik zeggen, dat zou kunnen. Vaak zie je ook in de natuurkunde dat dan apart een keer een prijs wordt gegeven voor degene met het idee. Zeker als je daar 50 jaar hebt moeten wachten. Ja. En dan de mensen die natuurlijk dan na 50 jaar die technologie hebben ontwikkeld... om daadwerkelijk die droom werkelijkheid te laten worden.